De meeste oerlijst hebben met dit waartype. Wat kwakkeling, dan weer eens even onder nul. En de ijzel en de sneeuw. Maar wij lezen wel in het koudste gebied van Nederland. Ja, Gladens. En er kan ijzerzetting komen en Gladens natuurlijk terug die ijzer. Gaat het? Ja. En dan is het extreem waar. Dan is het extreem ijzel. En dan is het glad. En dan laat er samen een laag ijs op de dikken. En dan gaat de squalm voor het eerst weer eens even ijsvrij. Ja, er wordt natuurlijk strooid. De dikken binnen hier in de prima orenkant. De dikken binnen betekent ik ben min onleig waar en op een nijgevaarlijk maar gladens. En dan, de temperatuur die roen je bij mij in Haas op naar boven de 0 graden. Even boven de 0 graden, maar het begon van de middag te waaien. En we binnen er nog net. Maar zo het een beetje uit koude waar ik waarom komen, zo samen kennen. We moeten morgen maar weer even in het waarsje. Ik heb een stuk wat beesten en ik heb eigenlijk van december wat meer verretten gekregen. En hier is het prachtig mooi gijs. Het is van de gemeente en die houden oktober op mijn meen. En hier ren ik een schip. Dus ik dacht dan meer een keer nog maar wat. Ik geloof dat ik geen mens kweer maar toch. Nou heb ik eigenlijk ook nog. Ik kan er misschien een krek bij de put. En hoe bijzonder is het nou dat je in de winter nog een gasmeen bent? Ja, dat is wel bijzonder. Het komt eigenlijk haast nooit voor. Want meestal is het oktober gebeurd. Ja, dit is een hele rijke groei hier, want ze menen het zijn we daar. En dat maaisel dat laat zich lezen. En dat wordt door de wormen de grond in loopt. En ja, die moet je wel mest. En die zorgen ervoor dat je een prachtig mooi groen gijs heeft. En wanneer toch niet over van, nou, ik keer in de winter ook nog wel een gebroek van maatje? Nou, dat was begin december, toen ben ik op het eind bij mijn huis ben ik begonnen. En elke dag een meter en dan op lijst een beetje hier. En het moet duidelijk wezen, je doet het net maar de gasmeener. Nee, maar de ouderwetse zijne. Ja. En waarom moet het zijn? Ach, dat ben ik zo gewend, dat heb ik mijn leven lang gediend. Ik heb vroeger altijd gewoon op de werkerij bij de atelier geweest. En daarna ben ik bij het leerbedrijf geweest. Ben ik nog een tijdje boekhouder geweest van alles wat ik had wel wat van wat uitdagingen.
Ik moet toch een uitlaatklep hebben, hoor. Ja, dit is mijn uitlaatklep. Ze vindt wel lekker gas. Ja, zeker. Dat smaakt het dan wel, ja. Het is mooi fris goed. En ook het zei Jerk vochtig. Ja, ze hoeven eigenlijk haast geen drinken erbij, want ze krijgen al vocht uit het gas. Ja, dan is dit prima oplossing zeg. Zo is dat.